veces no es tan fácil y otras es peor que volver a empezar sin un guión. Zo, dan gaan we het even afwassen. Mooi plak op autowasje. Ja, sinds ze erbij. En staarhoogte, hè? Ja. Dat het wel even opvalt. Scootje met staarhoogte. Ja, dat is wel duidelijk. Dit is jouw boot? Jawel, ja. Of eigenlijk ben ik van de boot, hè. Want je hebt een skip en een skipper. En, dus dat zegt even de volgorde der dingen. Dus niet dat het skip naar mij is genoemd. Maar stiekem ben ik eigenlijk wel eigenaar, ja. En hoe ben je op deze boot? Ja. Dus in het begin had ik wel een huis bij. Maar ja, daar was ik nooit. En dat kost een boel geld. Dus ik denk, ja, ik hou ermee op met het wonen. Ik heb eigenlijk helemaal geen tijd om te wonen. Dat is een luxe die ik mij niet kan permitteren, zeg maar. Maar het is wel een beetje Spartaans. Het is Spartaans. En ja, wat heb je nodig? En ooit heb ik daar eens een tijdje bij stilgestaan. En alles is losgelaten. Baan, huis. En ja, hoe meer je loslaat, hoe meer de dingen die je niet kunt loslaten gaan lukken of zo. Daar is iets mee. Uiteindelijk is het vakantiegevoel is wat ik probeer, dat ik hoop dat er komt bij de mensen. In mijn openingspraatje probeer ik altijd een beetje gek te doen, zeg maar. En als ze dan een paar keer moeten lachen, dan een uur later maak ik eerst al een koprol hier. En dan denk ik van kijk, dit gaat de goede kant op. En soms vergeten ze gewoon dat ze op een zeilschip zitten. Dus dan hoop ik ook altijd op een paar dagen na de wind dat we nog eens even goed schuin gaan. Dat ze weten van, oh ja, weet je wel, dit zeilt ook nog. En op een of andere manier lukt het al 9 jaar, dus ja. Mooi. Ja, maar elk voorjaar is het weer spannend, want dan is het geld op en dan gaat die telefoon wel. En die gaat eigenlijk alleen als het een paar dagen mooi weer is. Dus als het regent boekt niemand. Ja, dat is heel gek. Oké, ja, prima. Wat wil je nou meer dan dit? Je hoeft nergens heen. Ik had een keer een klas kinderen en we zeilden met blauwe lucht en weilanden om ons heen. En toen riep ik ineens van, wie wil er nog groen of blauw? En dat was echt paniek. Iedereen van half paniek, maar wat zegt hij? Ze willen eigenlijk ik roepen, maar ja, groen of blauw, hoe zit dat? Dus op een gegeven moment één van, wat bedoelt hij eigenlijk? Ik zei, nou, moet je kijken hoeveel er is. Wil je nog groen of blauw? Het is nu je kans. Totale verwarring. Nou ja, dat is wel zo. Dat is genoeg. Ik ben Inke. En ik ben Dennis. En wij hebben Ein. Kom maar even, Sjen. Dus dit ben ze? Ja. Mijn huid die had een vriend en die hier al jonge eentjes. En ik vond het zo heel schattig. Dus mijn huid had ik een broodmachine gekocht. Toen de eerste uitwie kwam, toen kwam ik smeetjes bij hem. En dan zei ik, Dennis, er is al een eentje kwam. Toen wie hij helemaal leuk vond hij dat er al een kwam. Dus dan komt je nou ik altijd te Sjen. Ja.
Waar is haar mem? Die is er net. Nee. Maar Antjes moet toch een heid en een mem, hè? Dat Ja. is hij. Ja, ik ben een mem en mijn heid is de heid. Wij zijn er meestal mee bezig. Eerst letten we Dennis en ik gewoon in het water. En dan eerst heel weinig water en steeds meer. Dus eerst rennen ze gewoon in het water en dan kunnen ze steeds meer wel zwemmen. En dat kind ze nou ik al? Ja. Ja, stel in voetjes wel meer van de groen houden dus. En houden Jim ze nou ik straks hier binnen? Of... Nee, ze liet ze vrij in 40 seconden binnen. Goed zo. Goed zo dan. Lit hem. Pak hem. Goed zo. Die is er. Je bent wel een goed team. Ja. Hoe kun je dat? Dat we al nou dat ze binnenkwam, dat we nou alles meestal samen doen. Doei! Hoi. Wat ben je aan het doen? Wat zou je? Wat ben je aan het doen? We knappen deze tunnel even nog. Aha. Ja, Is dat jouw werk? onder andere. Ah, ja, want je had er nou maar een mooi zootje van maken dan eerst. Zie je? Die is een volle rader. Ja? Ja, zeker. Het eerst op je razen, dan wordt het wel mooi. En wat is nou op het moment een heen dan ik trends of zo? Of hip dingen? Of werkt het net zo? Ja, nou ja, goed, daar zit er weinig zijn bod in natuurlijk. Dat is meer voor de hovenier, hè. Dat planting en terrassenboel en houtwerk. Je bent meer voor het gruttere. Ja, wij zijn echt voor het groenwerk. Je zit echt alleen maar in de modder, zeg maar. Ja, meestal is wel ja. Ja? Ja. Is toch een aparte werk? Ja, maar ja goed, met je lezen. Ja. Ik hou er wel van, een stukje vrijheid. Ja, beter als elke dag ben zetten, dat vind ik helemaal niks. Nou? Nee, dat Maar in die mensen die zitten, ja, ik ben net de hele dag met mijn klauwen in de modder zitten. Ja, nou ja, goed, dat krijg je dan weer. Maar ja, ik ben hier wel wat mee opgegroeid, dat gaat er wel wat mooi. Ik ben er aan het denken dat ik van 8 tot 4 op mijn cadeau gezet. Dat is wel helemaal gek worden. Ach, winterdag, dan ben je wel een keer jaloers op meestal niet achter de lijn zitten. Maar ja, En nou ben ze weer jaloers. ik denk dat ze nog wel jaloers op u zijn, ja, dat wij wat in Mongen was. Dat is je voor- en nadeel, maar dat is met elke werkzaamheid zo.